Voor Lietse Squalen is het dreig om de kwaliteit van het onderwijs op peil te houden. Om ze minder budget krijgen is het bijgelijks lastig om een goede vervanger te vinden voor een zieke juf of master. Onderwijsgroep 4 trunt aan op geerwerking van Lietse Squalen. Een Lietse Squalen alleenig als één Peter is net meer van deze tijd. Een Lietse Squalen in de context met oorensqualen in het spreidingsonbad kan prima functioneren. Een Lietse Squalen dat gaat dan bij om minder dan 50 leerlingen. Dat is wel heel fijn, hè? Maar ja, wat is een Lietse Squalen? Dat is een glijdende schaal. Maar leef het er maar op horen dat squalen die met 3 groepen werken, dat vind ik een Lietse Squalen, want dat vraagt extra expertise van de leerkrachten. Als er gruttere squalen in de buurt binnen om uit geer te werken, dan had een Lietse Squalen nog wel bestaansrecht, vindt Helder. Want ouders moeten kiezen kennen. In Gaastmer strijden ze al 124 jaar voor het voortbestaan van basissqualen mits de Marn, maar 22 leerlingen. Een Lietse Squalen had ik voordelen, vinden ze daar. Je kerst meer één op één met ben praten en de kerst ben meer begeleiden. De kerst ze meer aandacht aan, want er heeft minder ben in de groep. Als je ben ondersnijden in een grote groep, ja, dan komen we net terug. En die squalen is nog krijg het plak. Het ben te gaan rug komen matten. Maar we moeten ik erkennen dat de grotere squalen in de financiële context van Joert nodig binnen om een netwerk van Lietse Squalen in stand te houden. In vrouw Buurt lid 4 Takkemier op proef de Iepenbieren en de christelijke squalen fuseren. De squalen hebben respectievelijk 33 en 51 leerlingen. En maar denk ik over de zeilen heen stappen en vanuit het uitgangspunt van betaalbaar goed onderwijs, want dat kan op Lietse Squalen wel degelijk jong worden, mijn oren interpreteert te geven van hoe geven we nou de toekomst in. Met 2 aparte squalen die het langzaam leegrennen, of zeggen we gooien de boel bij elkaar en we bouwen meestal dan nog een squale die toekomstbestendig is voor de komende jaren. De nieuwe basissqualen had dan in totaal 84 leerlingen.